Zo. Zo, we hebben wat creërs. Ja, zo is wel een beetje netjes, nou. Moet het een beetje bijhouden, want dan laat het hier aan op pa en dan kan de meesten hier net meer langs rijden, nou. Je hebt aardig wat handel op het Ja, hier. je laat wel wat je zo, om je heen. Ja, dat moet ik. Daar moeten wij van leven, of dan proberen we dat, hè? Dus je laat jouw vermogen. Nou ja, ja. In de ieder wel, ja. Ja. Want hoe gaat het met de handel op het stuit? Oh, op het moment is het net zo wild. Nee? Nee, het had wel eens wat beter draait, hè? Ik heb wel gewoon, dan draai ik een omzet van €1000 per dag. Ja? Heb ik gewoon. Ja, en dat ging net in een dag samen, maar nou, dat ging wel een paar weken samen. Nou, elke dag ik samen een reetje omzet. En hoe is het op stuit? Dat zal me net doen, want de beurs is plat en het bloed plat. Ja. Maar Ja. je hoort net op. Wat? Hè? Je hoort er net op. Nee, ik kan net ophouden. Nee, dat kan niet. Nee, ik ben net een man voor achter de geranium zetten. Ik moet er ook in. Waar of geen waar, prijs of geen prijs, we gaan terug. Hagels Groothandel. Ja, goeiedag. Ja, dat kan je overbrengen, hè? Geen probleem. Ja, we zijn er wel. Ja, oké. Tot straks. Goeie. Het handel zit jou in het bloed. Van waar heb je dat leerd? Nou, van mijn huid. Mijn huid weer. Ik koop mijn handelaar. Nou, mijn huid ging in knieën en geiten. Vroeger. En later wat een paar skipjes. En nou ja, mijn broer vond dat ik wel mooi beesten. Nou, ik vond beesten niks. Ja, ik vind beesten wel leuk, maar ja, die moet ik altijd drinken en eten, hè. Nou, ja, dan kan ik nooit voeten, daar moet ik altijd voor zorgen, daar moet je bijwijzen, nou. Nou, ik zei, ik handel in, maar ik zei net in beesten. Ik zei, nee, ik zie je wat anders. Nou, zat we aan, dat doe ik in iedere metaal en dat soort spul. Dit wie hem. Dit wie mijn huid. Ik lik je precies op hem, alleen ik heb een baardje en die is huid net. Je laat nog een hard kroren. Nou, die had zijn tijd ik uitzetten, dat is ik over en uit, die moet ik omsmolten worden. Van na het bed, je had hem even vroeger op lijn. Nou, dan had het staf om heen en wij. Die laat je er ook bij. Maar ja, soms als er komen eens van die kunstenaars, nou, die vinden dit wel interessant, die kan hier wel wat kunst van mij zien. Hoor. Mooie handel. Ja, het is mooi werk. Het is gewoon hartstikke leuk, want je vindt ik wel eens wat leuks ertussen. Dus, hè? Ja, zoals? Kijk, wel eens gouden ring uit de bak bij halen. Ja, en soms kom je de gekste dingen in. Ja. Dus ik in andere later zit nog handel. Ja. Oerl zit handel in, zeg ik. Oerl is ik een koopman voor de vinden, maar je moet gewoon geduld hebben. Ja, ja ik weet hier in dit boerderijtje, ja. Dat weet ik. Dus je hebt de schroothoop op het hiem. Ja. Mooi ja, dichtbij. Ja, ik mag er graan als het zitten te zien, vind ik mooi. Ja? Ja. Ik hoor net een schilderij. Dit is mijn schilderij. Ja.